Bij een bron vannacht in Drachten binnen een 44-jarige mem en haar 13-jarige zoon om het leven kwam. Op het moment van de bron wien er nog zo'n mensen in het huis. De heid en een andere zoon bin terug de bronwacht van het dak hellen. De andere 5 binnen naar het ziekenhuis bracht. Verslagjouwer Hajo Bootsma is nou in Drachten. Ja, Hajo, wat had hem daar vannacht afspelen? Nou ja, het had een groot drama geweest vannacht. Is je achter u kies nog krek zien dat ze daar heel druk dwanden binnen nou maar het oprommen van de wente, het skinmaatje van het orenhoers de naast. Er is niet krek. Ik al wat meer duidelijk worden over de oorzaak van de brand. De oorzaak werd nou zocht in de keuken. Ja, ondeugdelijke keukenapparatuur. Daar praat de politie over en zei ik de identiteit bekendmaken van de mensen die het verstaan binnen. Het gaat om een 44-jarige vrouw en haar 13-jarige zoon. Maar ja, vannacht dus dat drama. Boukje de Wal, je bent witvierde bij de brandwacht. Wat had hem hier zag vannacht afspelen? Wij kregen om een goed kwartier vertraaien de melding van een wenningbrand. En daarop ben wij riedengong en al gauw die blikken dat er wat paniek was en dat er ook al uitslaand was. En daarop hebben we voort ik opschaald naar een grote bron en binnen meerdere tankauto's buiten hier kwamen. Ja, in je foto terug dat het een enorme impact hier? Ja, want er was aardig paniek op stritten, er was aardig mensen op stritten, mensen op wennen en heb ik geholpen om mensen nog uit de wenden te krijgen. Dus ja, het heeft een enorme impact gewoon hier. Hoe is het met de brandwachtmeester zelf? De brandwacht zelf die had een bedrijfsopvangteam. Ze zijn dat zijn brandmasterjoen is en het naaiblust is, bis zij gekomen op een kazerne. En hij zei maar dat team sprutsen. Ja, want hier in de buurt, heel veel mensen hebben geholpen. Ja, ik kan me indenken dat het hier relatief chaotisch is, want je had voor een groot gezin, alles bij elkaar. Ja, die gauw blikken dat we een persoon met een baby op het dak. De ledderauto van Drachten had hij van het dak hellen. En het bleek dat er op de achterzijde is een balkonsje. Daar waren 2 mensen die ben klom naar het naaislo of het jonkelissende balkon. En die ben daar maar helft van ik buurtbewoners en politie ben die eruit hellen. Ja, en allemaal een pittige nacht, denk ik. Het was een pittige nacht met een enorme impact voor de hulpverlening, maar ik voor omwenners en voor Drachten. Ja, voor die omwenners wie dus een pittige nacht. In de buurt is ook al praat over dat er misschien mogelijk een inzamelingsactie komt. En ja, hier in de buurt is die klap behoorlijk het omgaan. Ja, de famkjes van Liet ook kent, hè, van Salit. Ja, daar praat je volgens mij. Ja. Nou, het waar wij binnen en een zwantje, ik vind het verschrikkelijk. Ja. Dat 14 uur. Dus je kan er net in. Hè? Nou, die willen we graag, maar dan gaat het toch. Ja, je kent het in. Dat is wat je bij een heel soort buurtbewoners toch wel libbert. Hier op Strit ik wel onsprutsen mensen die willen ook dat de media er ik wel bob op zitten had. Omdat dit gezin hier in deze stritten midden in die samenleving, als je er niet inkomt, dan kom je onder de oor. De burgemeester, Tom van Maurik, die op vakantie, die is hier waarom kwam. Hij had ik bot mooi lippen bij de mensen die hier het slachtoffer worden binnen. Die impact is heel groot natuurlijk. 2 mensen die om het leven komen bij een bron, dat is hartstikke ingrijpend. De rest van het gezin, die zullen het natuurlijk, die staan er het meest dichtbij. Maar ik denk dat in dit verband ik de omjouwing nemen, maar de buurt, die zien had dat de bron op een dusdanige manier om zich heen greep, dat de mensen echt op alle mogelijke manieren zien moesten dat ze uit het pand komen konden. Nou, dat had behoorlijk, wat ik ervan begrepen had, dat behoorlijk ingrijpend was. En natuurlijk is ook voor de gemeente, maar ook voor mij als burgemeester, is dit een hele ingrijpende gebeurtenis. Waar ze slachtofferhulp onderbinden, beginnen we eens in gesprek. Want we willen ook weten van hoe zij het ondervonden hebben. En we zwaarden, en dat zal heel binnenkort gebeuren, dat er een bijeenkomst is waarbij de verhuurder, de politie, de gemeente, slachtofferhulp hun verhaal vertellen, maar ook antwoorden jou op alle vragen die de omwenden hebben. De burgemeester Tom van Maurik, ja, er komt dus nog een bijeenkomst voor de buurtbewoners om toch met elkaar nooit te praten over deze verschrikkelijke bron van vannacht hier in Drachten.